Hey en leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Vandaag is de laatste dag van de bikini en badpak shoplog week. En ik sluit hem af met Lovies. Lovies is ook dit jaar weer uitgekomen met een complete swimwear collectie. En ik kreeg heel veel vragen of ik hem wilde testen. Nou moet ik zeggen dat ik vorig jaar ook een Lovies bikini en badpak shoplog heb gemaakt. En dat ik toen een beetje sceptisch was. Zo van, ze gaan vaak in broekjes maar tot maat large. Geen eens een extra large. Maar een van mijn favoriete bikinis van vorig jaar was er eentje van Lovies. Dus ik hoop stiekem dat er vandaag ook weer echt een toppertje tussen gaat zitten. Mocht je net zo benieuwd zijn als ik, dan zou ik zeggen doe vast een duimpje omhoog. Gaan we gauw beginnen. Alle badpakken en bikinis van Lovies komen in dit soort hoesjes. Dat vind ik op zich wel heel erg fijn. Het zijn echt van die hersluitbare dingen die je ook daadwerkelijk kunt hergebruiken. Dus dan is het in ieder geval plastic wat nog opnieuw gebruikt kan worden. Dit is in ieder geval de Watermelon Sugar badpak in een maatje extra large. En deze kost €29,99. Ik vond dit gewoon heel erg tof. Omdat het echt zo'n toffe tie-dye print heeft. Mijn camera vindt hem natuurlijk best lastig, hè, want hij is licht. Maar het is dus een wit badpak met paars en roze tie-dye. Verder eigenlijk heel simpel. High leg, dus dat is wel heel erg fijn. En hij heeft aan de achterkant een mooie lage rug. Verder zit er niks in qua padding of iets dergelijks. Ook niet dat je denkt van, oh, ik kan er iets in stoppen. Dus dat is iets om rekening mee te houden mocht jij iemand zijn die graag padding heeft in zijn badkleding. En deze bandjes zijn heel erg dun. Dus ik kan me voorstellen als je een grotere boezem hebt, een grotere borstpartij, dat dit niet heel erg lekker is om het gewicht op te hebben hangen. Maar daar heb ik zelf geen last van. Dus ik ben gewoon heel erg benieuwd. Ik vind hem gewoon heel erg tof qua kleur. De achterkant is qua kont gewoon medium bedekkend, denk ik. Niet extreem, niet extreem, niet bedekkend. Dus laten we kijken hoe die staat. Oké, dit badpak is een beetje aan de korte kant voor mijn romp. Ik ben 1,75 en als ik deze bandjes lang genoeg doe, gaat het wel. Maar nu heb ik dus hier dat ik me niet erg secure voel, omdat alles de hele tijd schuift. Niet helemaal het gevoel wat je wil hebben. Verder een prima badpak. Niet zo geschikt als als je wat langer bent. Ik ben dus 1,75. Misschien 1,70 en kleiner dat prima zit. Mooi ding verder. Maar niet voor mij. Gaan we verder met de Wild Dreams bikini. Ik heb hier het broekje in een maatje large. En deze kost €14,99. En deze kleurcombi is dus echt 100% mij. Echt heel leuk. Hierdoor vind ik het ook geen ordinair dierenprintje. Wat ik soms wel een idee heb. No offense als jij van dierenprintjes houdt. Ik vind dierenprintjes ook leuk. Maar in badkleding vaak een beetje too much. Maar dit vind ik dus heel erg tof. En omdat hij strikjes heeft aan de zijkanten kun je hem natuurlijk verstellen. Het enige ding is, ik ben meestal niet zo'n fan van dit soort lage broekjes. Omdat je vaak als je gaat zitten en je bilnaad zit. En dat is niet helemaal mijn ding. Ik weet niet of het iemands ding is. Maar ja. Het zijn wel hele populaire broekjes. Dus dit is de onderkant. En daarbovenop heb ik in een maatje large voor €17,99 natuurlijk ook de top besteld. Even kijken hoe die zit. Dit is hem. De vogels zijn weer lekker bezig op het dak, mocht je denken, wat hoor ik. Maar het is dus zo'n heel simpel triangel modelletje. Met padding die je er eventueel ook uit kunt halen. Het zijn gewoon van die hele simpele cups. Hele dunne bandjes, dus het zal best wel snijden als je een grotere boezem hebt. En aan de achterkant is die op drie verschillende plekjes zo te zetten. Dus dat is wel fijn, is die verstelbaar. En het bandje is ook verstelbaar. Dus wat dat betreft top. En qua prijs natuurlijk ook heel erg leuk. Ik ben benieuwd hoe die gaat staan. Ik vind dit soort broekjes altijd een beetje zo'n gevalletje. Het kan leuk zijn, kan helemaal niks zijn. Dus laten we snel kijken. Om eerlijk te zijn vind ik deze bikini echt één grote grap. Ik weet niet, maar ik ga ook niet eens mijn best doen om te doen om mijn onderbroek te verstoppen. Dit is echt het ergste wat er is. Zelfs je bilnaad is zichtbaar op het moment dat je gewoon normaal loopt. Niet eens als je zit, maar gewoon normaal. Dit hangt ook super laag. Ik zou me hier niet secure in voelen. De top heeft ook echt dat ik denk van ik heb geen grote boezem. En nee, een grotere cupmaat kan gewoon niet. En ik heb een BAC cup. Ik vind dit echt een flop. Ik vind het een heel leuk patroontje. Maar het heeft zo weinig stof
dat ik denk dat bijna niemand zich hier echt heel comfortabel in voelt. Dan, over dierenprintjes gesproken. Ik ontkwam er niet aan bij Lovies. Dus ik heb dit badpak besteld. Dit is de Beachy Days in een maatje extra large. Extra large was ook de grootste maat die er was. Veel badpakken gingen tot een extra large. Veel tops gingen tot een extra large. En veel broekjes gingen tot een large. Wat ik jammer vind, want ik zou graag een extra large hebben gehad in broekjes. Maar die hebben ze dus helaas niet. Dit is in ieder geval het badpak. Ook weer van die hele dunne bandjes. Die je er eventueel ook af kunt halen, zie. Dus dan kun je hem ook strapless dragen. Het is ook echt zo'n modelletje wat in principe prima strapless gedragen kan worden, denk ik. Zit er een anti-sliprandje? Dat niet. Dus dat is wel een gevalletje. Zie ik het nou goed van het strapless? Ja, ik zie het goed van het strapless. Ik dacht even dat hij toch vast zat. En aan de zijkant heeft hij dus zo'n gesmokt stuk. Wat je zo kunt strak trekken met deze bandjes. Waardoor je dus zelf ook de hoogte kunt bepalen. Hoe high-leg je hem wilt of hoe niet high-leg je hem eigenlijk wilt. En dat vind ik altijd wel heel erg tof. Hij is dus wel high-leg. En hij is aan de achterkant dezelfde hoeveelheid bedekking, denk ik, als het eerste badpak. Ik hoop niet dat ik deze ga houden, maar ik wilde hem wel graag aan jullie laten zien. Want ik weet dat heel veel meiden dit heel erg leuk vinden. Ik moet echt gewoon even op adem komen van de workout die het was om in dit badpak te komen. Het is echt... ik zit erin. Hij zit nu op zich best lekker en best comfortabel. Maar erin komen was echt even een ding. Dus ik wil ook niet weten hoe ik er zo weer uitkom. Zo komt hij in principe. Dus gewoon laag met dit qua bil. Maar je kunt hem dus ook omhoog trekken. En dan kun je hem dus ook mooi high-leg dragen. Bandjes kunnen er eventueel af. Ja, ik sta nog een beetje uit te eieren. Omdat ik gewoon denk van ja, het is gewoon een heel ding om erin te komen. En is het me dat waard om dat dan iedere dag te doen? Of als je naar de wc gaat dat je hem weer op moet hijsen? Ik zou het niet waard vinden. Dus als je mijn lichaamstype hebt, mijn maat hebt, een beetje maat 44 in badpakken, dan zou ik deze niet proberen. Het is verder een leuk ding als je van dierenprintjes houdt. Maar ja, wat mij betreft is het een afrader puur door hoe je er in en uit moet komen. Gaan we verder met de Salty Days bikini. Ik heb beide stuks in een maatje large en beide kosten €17,99. Dus zowel het broekje als het topje. Ik heb hier als eerste het broekje. Zoals je kan zien, hij is groen en het kaartje wil niet naar binnen. Juist. Dit is het broekje. En ik heb dus vorig jaar volgens mij dit model broekje in het rood besteld bij Lovies. En dat is dus mijn favoriete bikini van vorig jaar geworden. Dus ik dacht, ik wil dat model weer. Hij is dus high-waisted, high-leg. En deze heeft dus ook een heel ander stofje. Een beetje zo'n, ja, wat ruwer uitziend stofje. Waardoor het er meer uitziet als gewoon kleding in plaats van badstof. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat met water gaat en dergelijke. En hier aan de achterkant zit er nog zo'n klein dingetje met Lovies. Dat heeft bijna elk item uit hun collectie wel. En qua top heb ik daar deze op genomen. Dit is dus een strapless top. Ik ben zelf gek op strapless top. Dus deze wilde ik heel erg graag proberen. Er zit padding in die je er eventueel ook uit kan halen, zie ik. En hij is verder gewoon heel simpel. De achterkant is ietsje smaller dan de voorkant. Maar ik vind dit dus echt prachtig. En ik vind groene bikinis sinds deze bikini en badpak shoplog serie van dit jaar eigenlijk heel erg leuk. Ik heb er vandaag een heleboel opgenomen. Ik zie hier om mij een heleboel groen liggen. Dus blijkbaar val ik daar dit jaar op. Maar deze top met dit broekje dus. En ja, het model is in ieder geval 100% mij. Dus ik hoop dat het heel erg mooi gaat staan. Oké, ik sta weer gewoon na te hijgen. De top vooral. Ik denk dat je dit wel kan zien. Dit is niet gemaakt op een grotere cup. En ik heb niet eens een grote cup. Maar het is echt, alles wordt plat gedrukt. De padding zit er niet eens meer op de goede plekken door het hijsen. Ik snap niet waarom ze deze niet ook een XL maken. Dat ze de tops wel een XL maken, maar de broekjes niet. Ik had echt hoge verwachtingen, omdat ik vorig jaar echt verliefd was op een bikini van hun. Maar sorry, maar nee, dit is echt niet gemaakt door Curvy Girls. Ik vind dit op zich mooi, maar ik krijg er rollen bij die ik normaal gesproken niet heb. Gewoon hier en hier en hier en mijn borsten worden geplet. Ik ga dit ding zo snel mogelijk weer uitdoen. Dan heb ik hier het Spread the Sun badpak. Ja, vogels, ik weet het. Deze heb ik in een maatje extra large en kost €29,99. Het is weer een heel erg basic zwart badpak. Maar dat zijn meestal wel de badpakken
die iedereen mooi vindt, die iedereen staan. Dus ik dacht, ik probeer hem graag uit. Hij heeft een beetje hetzelfde model als het eerste badpak met die tie-dye print. Verder eigenlijk niks bijzonders. Hij heeft gouden details, wat voor mij een top pluspunt is, want ik hou van goud. Maar hij heeft dus een hele mooie diepe V en aan de achterkant is die lager. Ik hoop dat het goed overkomt. Is met zwart nog wel eens een dingetje. En verder gewoon een mooie glanzende, echte, typische badstof. Heel erg simpel, I know, maar ik denk dat iedereen dit wel mooie badpakken vindt. Dus ik wil graag voor je kijken hoe die staat, hoe die valt. Dus laten we dat snel gaan doen. Dit badpak is volgens mij gewoon exact hetzelfde als de eerste, maar dan in het zwart. Dus ik heb ook dezelfde notes. Hij is voor iemand die langer is niet zo mooi. Ik heb hier gewoon meer secureness nodig. Maar als ik de bandjes aantrek, wat op zich nog wel zou kunnen, dan gaat hij heel erg snijden. Dus zelfde conclusie, mooi badpak, absoluut. Maar als je korter bent. Qua maat verder vind ik hem helemaal niet zo erg als de andere twee die ik net had. Maar je moet er niet te lang voor zijn. En dan voor de laatste bikini heb ik hier de Take Me to the Sea. En deze heb ik ook weer beide stuks in een maatje large en kostte beide €17,99. Dit is dus echt Barbie roze met glitters. Ik weet niet, maar ik moest dit gewoon proberen. Dit is hoe hij eruit ziet. Ik ben heel benieuwd of die glitters gaan kriebelen aan de binnenkant. Of dat het goed afgewerkt is. Verder is het dus een beetje hetzelfde modelletje als die groene. En volgens mij was ook de top hetzelfde modelletje. Nee, die was net even anders. Deze heeft namelijk zo'n one shoulder. Wat wel heel erg leuk is. Maar ook weer, dit bandje heeft dus ook glitters aan de binnenkant. Dus ik ben benieuwd hoe ver dat kriebelt en irriteert. Dus dat ga ik voor je testen. Beide zijn dus allebei in een maatje large. En ik moest dit gewoon proberen. De kans dat ik dit hou is heel klein. Want ik en roze met glittertjes en weet ik het wat. Niet helemaal. Maar ik weet dat er heel veel van mijn volgers dit geweldig zullen vinden. Dus laten we snel gaan kijken. Ik ga heel eerlijk zijn. Ik was echt bang voor deze bikini na die groene. Nou, het broekje is eigenlijk hetzelfde geval. Het is echt niet normaal. De top ging aanzienlijk makkelijker aan dan de groene. Waardoor ik ook hopelijk er makkelijker uit ga komen. Want die andere zat een ramp. Maar je hebt hier heel snel last van underboob. Ook deze is weer niet gericht op iets van borst. Nogmaals, ik heb maar een BAC cup. Dus het is dan niet alsof ik nou zo'n grote borstpartij heb. Maar dit is eigenlijk al echt de max. En ik voel me hier al niet comfortabel bij. Het wordt echt een soort plat gedrukt. Nee, dit bandje kriebelt. Alle randjes kriebelen. Hij is gewoon vele malen te strak. Vorig jaar was ik een stuk optimistischer. En ik had ook echt gehoopt. Dat ik zie altijd mensen als een Isadé en zo hun bikini showen. En dan denk ik echt, oh, dan moet ik hem ook passen. Maar ik snap niet hoe zij dit charmant kunnen maken. Want zij had letterlijk die groene aan die bij mij zo vreselijk was. Dus ik ben heel benieuwd wat jullie vinden. Als je een kleinere maat hebt, zijn Lovies bikinis en badpakken past prachtig. Maar voor mij en meiden met mijn figuur, mijn maatje, absoluut niet. Goed, dat was alweer alles wat ik je vandaag wilde laten zien. Dit was de laatste bikini en badpak shoplog van deze week. Van dit jaar waarschijnlijk ook. Al zeg ik niet dat ik nooit meer bikinis en badpakken ga passen voor jullie dit jaar. Maar in ieder geval niet meer zo uitgebreid. Ik ben heel erg benieuwd wat je ervan vond. Sowieso vandaag, maar ook deze week. Wat is je favoriet geweest? Heb ik je geholpen aan een nieuw favoriet badkleding item deze week? Let me know. Vind ik heel erg leuk om te horen. Ik ga het nog een keertje zeggen. In de beschrijving vind je alle linkjes. Maar ook linkjes naar zowel een gratis download. Waarin je, ik je help met 4 tips om jezelf verzekerd te voelen in bikini. En er staat een linkje naar de wachtlijst voor mijn Body Positive e-book. Dat ook volgende maand uitkomt. En als jij je inschrijft, krijg je als allereerste een mailtje op het moment dat het e-book uitkomt. Dus ik zou het heel erg leuk vinden. Die maakt er mij in ieder geval heel erg blij mee. Als je in ieder geval deze video en deze week leuk vond, doe natuurlijk even een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren. Is gratis. Help je mij mee. En dan zie ik je heel graag terug bij een volgende video. Doei doei!